Flytje bij de Black Sheep. Lekker hoor. Lekker. Dat is die toko. Oh. Jij steekt hem aan, dan geef ik hem een akkie. Ja, dag, die geeft helemaal niks. Doe maar. Nee, oh. Wat ga je doen? Ja, aansteken. Ja, dan moet ik hem weggooien. Ja. Nee joh, steek hem maar gewoon aan. Hou lekker zelf. Hou die tering zo lekker bij. Hou lekker bij je niet. Hé, wat doe je nou hier gek? Hé, oei. Zo. Ah, er gebeurt helemaal niks. Ken dit camera. Ja joh. Ik dacht dat er wat gebeurde man. Er gebeurt helemaal niks. Hij wist wat tevoren. Hierin. Kijk hoor. Weer. Black Sheep. Is closed. Gesloten. Jammer. Later. Pievers. Hoi.